Ja, goeie, ik ben Herman Wagenaar, ik kom uit Kalmersweg. Goeie, Remy Griepstra uit Kalm. We zitten hier namens het festival Mike en Rock. In Kalmersweg, volgende week de vrijdag, 22 september, dan gaat het los. We horen van metal en we hadden een goeie, voor de biatschap gaan we dus ook. En ja, en voor de muziek, voor het samen zijn, ja, alles. De scene is nog vrij lief, maar dus juist wel dat er vooruitgang in zit. Het komt steeds meer, zeg maar. Het komt steeds meer op woord. Ja. Uit beide hoeken hebben we daar natuurlijk reacties op vanuit de christelijke metal kant, of de christelijke kant, maar ook vanuit de seculiere kant. Maar we merken dat ja, in ieder geval bij ons zouden we het nou een aantal keren op het podium hadden dat het heel mooi gaat. Wat we doen bij Mike and Rocks is ja, focus op mensen binnen te brengen die we van vroeger kennen. Mensen die we uit de christelijke metal scene kennen. En ja, we willen tot nota, denk ik, zien dat we mooie Jan beleven kennen, maar mensen met verschillende achtergronden. En dat gaat perfect. Ja, twee bands uit Nederland. De Veritas en Venita die komt uit de buurt van Wolvergeer. Spijker die komt uit de buurt van Zwolle. Slechtvalk die komt uit de buurt van Den Haag. En we hebben zelfs Freya Kings, die komt uit Zwitserland. Dus weer een boedelondse band. Dus internationaal. Vooral in Amerika is het heel normaal, hè? Christelijke metalbands, zeg maar. Daar is het, ja, liggen gewoon reguliere bands, daar maakt het helemaal niks meer uit. Nou ja, we zijn daar natuurlijk wel mee opgegroeid. Hè? Onze passie komt natuurlijk vanuit onze jeugd. Toen we misschien wat minder met geloof bezig waren, maar wel met muziek bezig waren. Ja, dan begint natuurlijk dan luisters naar Slayer en Creator en neem het al je maar op. En ja, Morbid Angel en neem het al je maar. Daar ben we mee opgegroeid en ja, ik ook van mezelf spreken mij in die zin daar krijg ik wel wat meer moeite mee, omdat ik ja, de laatste jaren ben ik gewoon meer met mijn geloof bezig. En dus dat draait wel een beetje. Dus sommige dingen, ja, daar luister ik net met naar en of de shock net met naar. En van sommige dingen weet ik van een band als Slayer of Black Sabbath, weet ik dat er ook dingen tussen zitten. Daar moet gewoon inderdaad de grap van inzien. En dat is net altijd zo bedoeld als dat mensen dat denken. Net zo letterlijk. Net zo letterlijk, nee. Maar er zit vaak een beeld showbie en dat soort dingen. Maar goed, ik ben van mezelf, ik ben wel telkens bewuster de laatste jaren met teksten en mijn uiting bezig. Dat ik sommige dingen een beetje aan de kant go. En daar kom ik gelukkig ook weer hele mooie nieuwe dingen van waarom. Dus wat dat betreft is net zo dat we afscheid nemen met van de metal als we meer met ons geloof bezig zijn. Dat kan prima samen gaan en dat zullen we volgende week vrede ook weer zien. Ja, zeker, daar ben we heel blij mee. He, dat iedereen die van huddere muziek hoort, zeg maar, dat die ook even in lezen kan en even zien kan van hey, en misschien dat Leeuwen komt. Dat zou het allermooiste zijn. En de metal bibel is er een week vrijdag. Dus die leert dat ook even zien. Maar dan gaan we weer omkomen op Slayer. Ja. Als het Free King zeg maar, er zit ook een groot gehalte Slayer in, hè? Als de muziek luistert. Dus ja. En dit mij wel of net? dit mij ook. Nog samen ik weet het niet, maar dat mij, hè? Kalmersweg, 22 september om 8 uur, Mike and Rocks. We starten om 8 uur, hier krijgt het al zijn. En trade €10. Dus mensen, komen.